Hier hebben we de originele turbo gedemonteerd van een Volkswagen Golf R, 2 liter TSI, en we gaan eens kijken dat er schade aan is. Dus we kunnen hier duidelijk zien op de turbine dat die afgerond is en dat die heel grof aanvoelt, waardoor dat er onbalans kan komen en dus schade aan de turbo en of het motorblok. Dus dat is wel heel belangrijk dat daar absoluut geen sporen op te zien zijn, want die turbine die draait ongeveer een 250.000 toeren per minuut. Dus dat is vrij belangrijk dat die in perfecte staat is. We hebben die Volkswagen Golf R op de testbank gezet. We hebben dan gezien dat hij toch wel wat power verloren was. We hebben dan ook gezien dat daar een goedkoop intakesysteem op zat met een hele slechte filter. En dat is dus de reden waarom dat er schade is aan een turbo en dat hij dus vermogen verloren is. En de klant heeft er dan voor gekozen om een turbo van de Turbo Engineers te monteren, in dit geval de TTE IS38. Dus dat gaat het probleem van het vermogenverlies zeker en vast oplossen. We gaan de upgrade turbo nu monteren op de wagen en we gaan dat in combinatie doen met de Wagner intercooler, zodat we het vermogen zo efficiënt mogelijk kunnen benutten. We hebben nu alle onderdelen gemonteerd en de wagen is afgesteld op de vermogenbank. En we gaan nu een testrit doen op de baan om te zien hoe goed hij reageert. En go! De winst in koppel voelen, als ook het piekvermogen dat we gewonnen hebben met de vernieuwde turbo. Dus dat is een heel mooi resultaat.